Lieve YouTubers, hier weer een filmpje van Judith. We gaan eventjes nog naar buiten, want ik wil jullie weer even de hele schone voortuin laten zien. Nadat gisteren de tuinman hier is geweest. Kom maar. Dan neem ik jullie nu even mee. Kom zo weer binnen, Molleke. Ja, we gaan kijken. Nou, ik kan mijn kop krijgen. Ja, kan dat denk ik wel. Ik ben toch zo weer terug, hè. Oh, dat is echt goed open. Nou, zoals jullie hier weer zien, staan de boompjes er hier weer mooi bij. Nou, we rijden wel even langs, dat is makkelijker even met het filmen. Misschien kan ik hem een beetje inzoomen. Dat is warm. De planten staan er weer prachtig bij en de struiken. Hier staat weer iets moois met witte bloemen. Hiervoor hebben jullie een mooie plant met witte bloemen die het goed doet. Daarachter weer iets met rode bloemetjes. Ja. Het ziet er allemaal weer heel mooi uit. Een andere. Witte bloemen. Daarachter zien jullie, als het een beetje te zien is, het mandje. Daar komen ook weer mooie witte bloempjes in, denken we. Maar oh, er zit al een beetje wat witte bloempjes in, maar nog niet zoveel. Maar ja, het ziet er in ieder geval allemaal weer heel erg keurig uit. Draai maar hoor. Dan laat ik het jullie aan deze kant nog even leuk zien en dan... Remy binnen zitten door het raam. Nou, het ziet er in ieder geval allemaal weer mooi uit. De drie boompjes doen het goed voor de containers achter te verschuilen. De aardbeienplant doet het heel erg mooi hier. Er zullen ook wel weer aardbeitjes aan komen. Hier nog een prachtige bloem. Deze hebben van een paar witte bolletjes, wat het is weet ik niet, maar dat zal wel bij de hegachtig iets horen, denk ik. Nou, eerst film ik dan weer even dat we hier naar de deur rijden, maar van de schuur hier eigenlijk naartoe rijden. En dan ga ik zo meteen weer met jullie met de camera weer mee naar binnen. Ja, dan sluit ik mijn filmpje weer even binnen af. Maar zo heb ik jullie toch weer een stukje voortuin kunnen laten zien die weer helemaal netjes eruit ziet. Even de deur dicht doen. Want anders dan lopen de katten weg. En dat moeten we natuurlijk ook niet hebben. Hier hebben we onze jassen trouwens hangen. En ik heb in het halletje nog niet gefilmd. Daar nog een paar mooie wolven aan de muur. Ja, daar zijn we weer, hè. Remy moet natuurlijk weer even in beeld komen. Ik moet hem even terug... Zo, even uitzoomen. Moest je ook weer even je laten zien? Ja? Ja, jij moest je ook nog even laten zien. Ja. Molleke, ook nog even. Molleke, kijk eens. Hier is Molly. Molleke, hallo. Daar is Molly. Die loopt met een mooi opgeheven staart. Ja, en jij bent ook lief. Moet jij ook nog even in beeld. Nou. Dan ga ik dit filmpje weer even voor jullie afsluiten. En dan kan Frans er even doorheen lopen. Ik zou weer zeggen, tot volgende keer weer, lieve kijkers, fans, superfans. En iedereen die ik weer van naam ben vergeten te noemen. Tot ziens allemaal. Dag.